Welkom bij Nerdcultuur. Vandaag gaan we het hebben over Battlefield 2042 Exodus. De korte film die is uitgebracht om het verhaal op te zetten van de aankomende game. En de film duurt dus maar 10 minuten en staat op YouTube. Dus als je even de tijd hebt en je hebt interesse, dan raad ik hem zeker aan om te kijken. Want waar ik veel mensen over gehoord heb bij het kijken van deze trailer, is dat ze het wel jammer vinden dat deze game dus geen singleplayer of verhaalmodus krijgt. Maar deze film zet dus eigenlijk het verhaal op van de multiplayer. En aangezien ze deze game dus een beetje als een live service gaan behandelen, kunnen ze seizoenen toepassen en daarmee het verhaal van Battlefield 2042 blijven vertellen. Het lijkt me ook een tof idee om net zoals bijvoorbeeld Fortnite en Apex Legends doen, gewoon een trailer uit te brengen voor elk nieuw seizoen. En dat kan je dan in de stijl doen van deze korte film. In deze film zien we dus Michael K. Williams personage uit Battlefield 4 en die blijkt dus nog te leven. Want blijkbaar was het toentertijd een keuzemoment waarin je hem wel of niet kon redden of dat je dus voor iemand anders ging. Als je de Battlefield tijdlijn dus bekijkt, is het nu canon dat hij het heeft overleefd. En je ziet dus ook dat zijn zoon op een gegeven moment gegijzeld wordt en die laat een dinosaurus vallen. Het is een speeltje van een dinosaurus die toentertijd ook in Battlefield 4 zat, waardoor mensen dachten dat er misschien een dinosaurusmodus toegevoegd zou worden. En nu we dus weten dat in deze Battlefield 2042 een portal mode zit, zou het me niet verbazen dat we in de toekomst misschien alsnog dinosaurussen krijgen voor die modus. Maar in deze korte film krijgen we dus ook een beetje het verhaal mee tussen het conflict van Rusland en Amerika. Je hebt dus eigenlijk te maken met een soort nieuwe koude oorlog. En dat wordt dus versterkt wanneer er een blackout plaatsvindt die opeens alle elektriciteit afkapt over heel de wereld. En nu is er dus heel veel spanning over wie er daar verantwoordelijk voor is. En zowel Rusland en Amerika zullen dus verschillende soort Black Ops missies moeten uitvoeren om erachter te komen wat er nou precies mis is gegaan en hoe ze het kunnen herstellen. Maar Michael K. Williams is zo'n vette acteur dat hij deze korte film met gemak weet te dragen. Hij is vooral bekend als Omar uit The Wire, maar sinds die rol heeft hij ook gewoon heel veel andere goede rollen neergezet. En ik weet niet zeker of het andere personage wat hem eerst waarschuwt en uiteindelijk dus helpt en daarmee doodgaat, of die nou ook niet eerder in een Battlefield game heeft gezeten. Want ik heb voor mijn gevoel wel een aantal van de Battlefield campaigns gespeeld, maar ik ben niet per se heel bekend met de personages of de lore. Maar ik zit dus nog steeds een beetje te twijfelen of ik Battlefield wel of niet bij launch ga kopen, aangezien die uiteindelijk toch ook gewoon bij EA Play wordt toegevoegd en dus met Game Pass aan mij beschikbaar wordt gemaakt. En met die EA Play games is dat volgens mij al binnen een half jaar ongeveer. En het is nou niet echt mijn type game, zo erg mijn genre, dat ik hem gelijk op dag 1 moet hebben. Ik heb sowieso nog een hele stapel games liggen en nu mijn Xbox net is weggestuurd voor repair, zal het dus nog even duren voordat die weer terugkomt. Tegen de tijd dat ik hem dan weer heb, zijn er alweer een paar nieuwe games uitgekomen die ik dan ook nog wil spelen. En het is dus echt lastig om games te reviewen ook, omdat het me gewoon deze tijden niet meer lukt om ze snel uit te spelen. Maar op het moment dat jullie dit zien, ben ik ook dus net vertrokken om op vakantie te gaan en de komende dagen komen er nog steeds video's uit, waaronder nog enkele game reviews wel. En wie weet kan ik op vakantie nog steeds gewoon nieuwe content schieten, maar ik moet nog even kijken hoe ik dat dan precies ga doen. Maar bedankt voor het kijken naar mijn review in ieder geval. Check deze Battlefield korte film. Dat zijn zeker 10 minuten waarmee je je best gaat vermaken. Subscribe ook op dit kanaal om op de hoogte gehouden te worden van alles wat gaande is in nerdcultuur.